NFT art, oftewel cryptocurrency art. Je hebt er misschien al wel iets over gehoord of misschien ook helemaal niet, maar ik beloof jullie, dit wordt hoe dan ook interessant. Dus blijf zeker weten kijken, doe een duimpje omhoog, want in deze video ga ik samen met een designer mijn eigen NFT art maken en proberen te verkopen. Non-fungible tokens are digital tokens. Artists, influencers, and the NBA are making millions with non-fungible tokens. Non-fungible tokens. Opeens zie ik het overal op het internet. Iemand heeft bijna 60 miljoen euro betaald voor een JPEGje. Het bestand is als NFT verkocht op de blockchain. These works of art exist in the digital world, and now they're worth millions of dollars. It's part of an explosion in the market for NFT's. Zoals je ziet worden er miljoenen aan verdiend. En waar geld te vinden is, daar is Kreffy natuurlijk ook. Dus om iets dieper in deze wereld te duiken, moet ik eerst weten wat een NFT precies is. Oké, ik heb net ongeveer 4 uur lang onderzoek gedaan naar wat een NFT precies is en wat je ermee kan en hoe deze hele industrie eruit ziet. Het heeft voor mij dus ook een tijdje geduurd voordat het kwartje viel. Het is dus zeker niet erg als je het niet in één keer begrijpt, maar ik ga het proberen in zo'n duidelijk mogelijke taal voor jullie uit te leggen. NFT staat voor Non-Fungible Token en dat staat voor niet vervangbare token. En momenteel wordt het meeste gebruikt op digitale kunstwerken en verzamelobjecten. Nou, een van de bekendste digitale kunstenaren die al gebruik heeft gemaakt van NFT en die al tientallen miljoenen hiermee heeft verdiend, is de kunstenaar Beeple. Hij verkoopt zijn digitale kunstwerk dus als NFT's. En het is niet per se zo dat je een afbeelding of een video verkoopt, maar je koppelt een andere eigenaar aan dat object. Dus er staat geregistreerd wie de nieuwe eigenaar is. Nou, hetgeen wat ik heel lang niet begreep is, waarom zou je dit willen? Want het is niet zo dat je als je een NFT koopt, dat je de echte eigenaar bent. De rechten van dat kunstwerk liggen nog steeds bij de kunstenaar. En bijvoorbeeld bij Beeple, ik kan gewoon op de website van Beeple al zijn kunstwerken downloaden, opslaan en zelfs gebruiken in deze video. Nou, doordat het op de blockchain staat, wordt er geregistreerd wie de houder is van dat kunstwerk. Dus wie het digitale kunstwerk op dit moment bezit. Nou, waarom zou je dit in godsnaam doen? Ten eerste is dat natuurlijk omdat je dan een echt kunstwerk bezit. Onder dat stukje kunstwerk staat jouw naam. Mensen kunnen zien dat jij dat stukje kunstwerk bezit. En ten tweede is het gewoon een investering. Net zoals dat ook bij normale kunst zo is. Zo is dit kunstwerk van Beeple ooit verkocht voor $67.000 en een paar weken later weer verkocht voor $6,6 miljoen. En het unieke aan dit is dat zodra het kunstwerk weer wordt doorverkocht, de originele maker 10% van die reselling deal krijgt. Nou, daarnaast wordt met NFT soms ook een digitaal kunstwerk gecombineerd met in real life dingen. Zo is dit kunstwerk voor de band Kings of Leon verkocht voor $90.000. En als je die in bezit hebt, dan krijg je je hele leven lang front row seats bij hun optredens. Oké, ik ben de video nu aan het editen en ik kom er eigenlijk achter dat ik het nog niet helemaal goed heb uitgelegd. Ik snap best dat jullie nu denken van oké, ik begrijp er helemaal niks van. Dus wat ik ga doen, ik heb contact gezocht met Kjeld. Kjeld is de eigenaar van nfts.nl en hij kan me vast meer vertellen over wat een NFT precies is. Hey. Hey, goedemiddag. Goedemiddag. Kun jij mij uitleggen wat een NFT precies is? Nou, een NFT is een stukje data, een niet uitwisselbare token als het ware, dus een non-fungible token. En dit stukje data kun je toepassen op een afbeelding, een video, een liedje of op een kunstwerk. En deze wordt dan gekoppeld aan dus bijvoorbeeld een afbeelding. En deze wordt op de blockchain geplaatst. En de blockchain moet je eigenlijk zien als een digitale databank. En hiermee kun je een afbeelding authentiek maken. Er is er maar eentje van. Dat is er nog nooit in het verleden geweest. Dus nu er non-fungible tokens zijn, kun je er dus voor zorgen dat je iets digitaals van jou kunt laten maken. Oké, maar waarom koopt iemand dit dan? Want je kunt die afbeeldingen ook gewoon online vinden. Ja, klopt. Je kunt inderdaad gewoon een afbeelding, kun je een screenshot van hebben. Je kunt gewoon een YouTube video kijken. En nou, dan heb je hem gewoon. Het verschil zit hem dat de enige is die er is. En wij hechten eenmaal waarde aan een stukje status. Een stukje iets wat van jou kan zijn. En bijvoorbeeld, je speelt een videospel. En je bouwt daar je eigen land in. Daar ben je trots op. Nou, tegenwoordig heb je al heel vaak dat je daar
een in-game purchase kunt doen. Dus dat je iets kunt kopen om nog beter te worden en om nog meer aan anderen te kunnen laten zien van kijk eens wat ik heb. Zoals een skin of zo op Fortnite. Precies, maar daarvan kunnen heel veel mensen er eentje hebben. Maar een NFT zorgt er dus voor dat jij de enige bent met dat stukje code en dus dat digitaal object. Nu heb je dus kunstwerken, bijvoorbeeld Beeple, een hele bekende artiest. Daar worden voor miljoenen daar gewoon een afbeeldingje, een videootje wordt daarvoor verkocht. Wat heel gek is, omdat we dat nog niet kennen. Maar dit is het eerste moment dat je dus echt kunt vaststellen dat dit om het originele kunstwerkje gaat. Dus net zoals dat je een Mona Lisa hebt, daar is er ook maar één originele van. En dat heb je dus nu ook met digitale objecten. Iedereen heeft het nu over kunst, maar het zal straks nog veel verder dan dat gaan. Dus wees je daar ook van bewust. Kunst is leuk, maar dit is letterlijk revolutionair. Dit is iets waarmee je gewoon echt een eigendom kunt creëren online. Cool. Dus, Top, thanks. Dankjewel voor je uitleg. Dankjewel, man. Ja, dankjewel. Komt helemaal goed. Nou, nu leek het mij heel erg leuk om een eigen NFT te maken. Niet per se om geld te verdienen. Nou, een beetje dan. Maar meer om te kijken hoe het precies werkt. En aangezien ik niet verder kom dan dit in Photoshop, heb ik afgesproken met Mart. Hij is een goede vriend van mij. Hij is designer. En ik heb met hem afgesproken om samen een NFT te maken. Ik sta nu op het punt om naar Mart toe te gaan en ik vind het best een beetje spannend. Mart is echt een hele goede designer en vandaag gaan we onze eerste echte NFT maken. En ik heb er echt heel erg veel zin in. Yo. Dit is Mart. Mart is een goede vriend van mij en woont ook in Groningen. Hij is freelance designer en heeft voor grote merken gewerkt zoals Ajax en Tiger Beer. En hij heeft onlangs zijn eerste NFT verkocht. Ben je al gefilmd? Ja. Oh. Ja, ik heb nu de eerste verkocht. Dat is, wanneer heb ik verkocht? 12 maart. Hoeveel? 530. Ja, dat was het allereerste waarvan ik dacht van, nou weet je, ik zet gewoon iets online om even een beetje mee te spelen. Even het, zeg maar een beetje aan te voelen hoe het werkt. Dat is dus nu 5 dagen geleden. En nou ja, goed, ik heb nu wat meer van mijn oude werk online staan. Echt wel degene waar ik het meest trots op ben. En de bieding moet er nog binnenkomen, maar dat komt vanzelf wel. Als er op een gegeven moment een keer een collector is, zeg maar, die je werk ziet en die het vet vindt, is er zomaar een kans dat iemand gewoon in één keer 2, 3, misschien wel 4 artworks voor je koopt. Oké, interessant. We hebben een plan nodig. Toch, Mart? Wat is het plan? Wat gaan wij maken? Nou ja, omdat jij natuurlijk met je kanaal redelijk veel bezig bent met geld en het verdienen van geld. Nou ja, het doel is natuurlijk om hopelijk hetgeen wat we ontwerpen te gaan verkopen. Dus mijn idee was om het Bitcoin logo te gaan gebruiken en dan op een setting van bijvoorbeeld, nou ja, wat een beetje op een maan lijkt. Want natuurlijk iedereen een beetje die phrase wel kent van to the moon, weet je wel, met Bitcoin. Ja, en gewoon een toffe gestileerde stijl dat het een beetje 3D lijkt. Gewoon als vierkant JPEGje kunnen mensen dat dan collecten. Ik heb er zin in. Ik ben echt heel erg benieuwd. Ik heb er echt heel veel zin in. En ik ben ook heel erg benieuwd hoe je dit allemaal gaat doen. Dus laten we beginnen. Heel eerlijk, Nou, we zijn nu al bijna 2 uur bezig. Nou ja, Mart is 2 uur bezig, ik zit ernaast. En het wordt vet. Mart, ja. Hoe lang duurt het nog? Ik weet niet. Misschien ga ik er nog wel wat tijd in steken als jij weg bent. Hoe lang denk je dat je al bezig bent? Niet 2,5 uur of zo? Nee joh, 3 uur, 4 uur. Ja? Nou moet je nagaan. Time flies when you're having fun. Kan ik ook nog wat doen? Je bek houden. I belong to you. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust. And I always be right.
zijn inmiddels 5 uur verder. En nou, hij is nog niet af, maar ik ga wel even naar huis. Ik laat Mart hier even doorwerken. Nou, hij krijgt ook 50% van het bedrag. Dus, en dan ben ik heel erg benieuwd hoe het design eruit ziet als die af is. Zo is ook wel vet, hè? Als ik die laag er wel gewoon op de achterkant achterlaat. Hallo YouTube! Welke laag? Deze laag. Doeg! Doeg! Succes! Ik krijg zojuist een mailtje van Mart dat het design af is. Hij heeft hem naar mij toegestuurd. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ga hem jullie nu laten zien. Dit is onze eigen eerste NFT. Wow, holy shit. Ik vind hem echt super vet geworden. Dankjewel Mart voor je harde werken. Ik heb besloten om deze NFT op Rarible.com te zetten. Ik moest trouwens $112 betalen om deze NFT op Rarible te zetten. En er ook iets fysieks aan toe te voegen. Dus degene die deze koopt, die krijgt een hoge kwaliteit afdruk die ik persoonlijk langs kon brengen als je in Nederland of België woont, in mijn Fiat Panda of in een dikke Waggy als jullie boven een ton bieden. En een limited ATM Creffy longsleeve en een leeftocht hoodie. En ook nog een 1-op-1 Zoom call met Mart en mij. Nou, het linkje naar Rarible.com staat in de beschrijving. Dus als jij nog ergens duizenden euro's aan cryptocurrencies hebt liggen en je weet niet wat je ermee moet doen, dan weet je nu wel wat je ermee moet doen. Nee, grapje. Ik heb dit puur voor de lol gemaakt. Ik hoop ook echt dat jullie dit leuk vonden om te kijken. En als je dat leuk vond, vergeet dan niet te abonneren. Ik probeer dit jaar de 100.000 abonnees te halen. Ik steek super veel tijd in deze video's. Dus ik zou het heel erg waarderen. Ook als je een like achterlaat. De linkjes van Mart staan in de bio. Support hem, steun hem, volg hem. Hij is echt een hele goede designer. En dan hoop ik jullie weer de volgende keer te zien bij een nieuwe video. Dankjewel.